Balanço de mar, oh, balanço de paz, vida turbulenta, entra na terra, um tempo abençoado pra Deus e Virgem Maria. Minha mãe, ela vita navega nesse mar turbulento. Opening van het Johan Idaplein en ik ga met Ed de Meijer praten. Ja, nou, er gebeurt van alles, maar vertel eens wat over het plein. Dit is een fantastisch plein geworden. Hè. Kijk, in feite is het een initiatief geweest van de jongeren. De jongeren zelf die wilden tot onze grote verwondering een parkplein, een echt groen plein. We dachten, ja, die houden van steen, weet je wel, de harde stad. Hè? Maar nee. En ook de kinderen vonden het prachtig om in het groen en speeltuigen te hebben. Dus het is eigenlijk een totaal park geworden. Het laatste stukje, het voetbalveld, zegt de jongen, kan dat nou geen Cruijffkoord worden? Dat zou helemaal mooi zijn natuurlijk. Ja, want het laatste stuk dat is nog niet, want het eerste gedeelte ziet er heel mooi uit, maar het laatste gedeelte is nog eigenlijk net zo lelijk als eerst. Ja. Toen was het geld op. Hè. Ja. Maar dus het zou mooi zijn als ook de tweede helft aangepakt wordt. En misschien op het allerlaatste stuk komt het muurtje van Courmelijn komt te staan. Je weet het nooit. Dan Het muurtje van Moulijn wat afgebroken gaat worden. Ja. Vooral dat achterste gedeelte, wanneer is daar dan geld voor? Is dat bekend of kan dat nog 10 jaar duren? Nou, met de bezuinigingen is natuurlijk. Maar ik denk dat de Noord bloeit dermate. En ik denk iemand die zinvol wil investeren, die gaat investeren in dat tweede deel, denk ik. Noord is booming. Ja. Goed, nou sprak gisteren moeder hier op het plein en die zei van, er zijn nu 2 schommels. Die zei ze van, eigenlijk is dat te weinig. Ja, maar ja, weet je wat er is? Ouders denken dat kinderen alleen maar schommelen, maar kinderen amuseren zich op tal van manieren en zo, weet je wel. Ze kruipen achter een muurtje, ze verstoppen zich, ze spelen met het speeltouw, ze wentelen, ze maken koprollen in het gras. Vaak denken wij als ouders, oh, een kind moet een speeltuig hebben, weet je wel. Maar ik denk dat het klauteren op de bokaal die daar staat, ik denk dat dat veel leuker is voor een kind dan schommelen. Net ook gezegd, hieronder zit de hele waterberging. Dat klopt. Ja, Rotterdam heeft natuurlijk meer en meer problemen met water. Als het hard regent kan de riolering dat niet aan. En dan krijg je dus overstromingen, kelders die onderlopen en zo. En de waterberging is eigenlijk gebouwd met kratjes. Straks gaan we gemeentewerken openen. Tenminste een tentoonstelling die door de kinderen gemaakt is. En dat gaat over water en natuur. En daar zul je zien foto's hoe dat opgebouwd is. Hè? Die waterberging met allemaal plastic kratjes en zo. En die zorgen ervoor dat het water langzaam naar beneden sijpelt en zo. Het is wel erg leuk hoor. Het is niet zo dat er dan bijvoorbeeld bewaard wordt om er iets anders mee te doen? Nee, het wordt bewaard even om dan geleidelijk weg te lopen in het riool. Het plein nog een andere functie, want nou ja, het is gecombineerd met het groene schoolplein hè, van de Hildegardeschool. Ja. Dat is mooi, een heel natuurlijke speelplek rond de school. En de kinderen onderhouden dat zelf, hè, door een van de ouders die stimuleert dat en zo, weet je wel. Dat is fantastisch. En dat loopt al goed? Ja. Ze hebben er eigen budget voor gekregen. Ze pakken zelf de dingen aan. Hartstikke mooi. Ik geef of zo, maar dat heb ik ook net gehoord. Er staan geen hekjes om het plein heen. En dat dan de kleintjes die rennen dan achter een bal aan. Want er stonden eerst natuurlijk wel hekken omheen. Ja. Ik bedoel, is dat dan geen probleem? Of, Nou, ik denk het niet, want het is bijna de kant van de school zijn geen auto's. De kant van de ploeg zijn ook geen auto's. En de andere kant is een hele brede boulevard geworden met bomen aan beide zijden die zo richting Rotte gaat. Dus, en kinderen zijn stadskinderen, die lopen niet zo snel op straat. En bovendien vroeger over het lage hekje, als er een bal over gaat, klimt de kind ook over dat hekje. Maar je hebt dan bijvoorbeeld over zo'n heel kleintje. Maar die zijn misschien zo snel. Ik denk dat dat wel meevalt, weet je wel. Kijk, een kleintje kan overal verloren lopen. Als je in een groot warenhuis gaat naar de HEMA, kan je ook de kleine verliezen, weet je. Eigenlijk moeten ouders beter opletten. Ja, ik denk het ook. En kinderen leren wel snel wat een territorium is. Hoor. Dus ik denk dat dat wel mooi valt. En hekken is zo vreselijk, hè. Al die hekken. Nou, dankjewel. Graag gedaan.